Welkom. Welkom. Wie heb je meegenomen? Hallo familie. Hallo. Kom binnen. Hallo Frits. Hier, met links. Is het een goede aanname van jou? Heb ik nog nooit gezien. Oh, nee, klopt. Ja, maar kom op. Dan... Hij koppen kan ik niet. Oh, doe je stoer, doet hij. Oh, godverdomme. Doet hij. Nee, waar speelt hij? Geen idee. Liever niks in Denemarken. Geen idee. Ik heet u namens Barbara allemaal van harte welkom ter gelegenheid van de presentatie van ons kerstnummer. Wat ik altijd zeg is, ik ken niemand die zo zichzelf is als S. En buiten dat ze natuurlijk gewoon een lekker ding is. Dat mag je ook wel zo zeggen. Mag je zeggen. En S, wat dacht jij toen je hem voor het eerst zag? Ook letterlijk? Letterlijk? Nou, dat is wel heel klein, dacht ik. Nee, hij is geweldig. Hij is ook lekker zichzelf. We hebben lol, we kunnen lachen samen. Dat is het allerbelangrijkste. We vinden het eigenlijk nog even leuk om jullie ouders en broers er ook bij te houden. Jij hebt Estefana ontmoet, dat kan je allemaal lezen. Heel leuk hoe het is gegaan. Toen heb jij s'avonds Rafael opgebeld. Welke woorden sprak je toen? Nou, vriend, als je dit gaat kloten, dan krijg je mij een pistompen. Maar neem maar zeker, ik kan niet meer praten. Ik heb het goed. Heeft Rafael je ooit gelukkiger gemaakt dan toen hij thuis kwam met Estefana? Nee, dat denk ik niet. Het is echt, ik ben echt heel blij. En we maken alleen maar mooie dingen nu mee. En we vinden het super, we zijn heel blij met haar. En ze hoort echt bij ons. Ja. Het is een beetje zoals dat wij ook gewoon zijn, lekker normaal. Ik had het niet kunnen denken dat het zo zou gaan. Ik denk, een bekende voetballer met je dochter. Ik denk, je weet hoe voetballers zijn. Ja, we hebben er wel heel even over nagedacht. En het was niet om de persoon, maar we zijn super blij. Het klikt gewoon met iedereen eigenlijk. Ook met die jongens en Fernando met elkaar. En met iedereen eigenlijk, ja. Toen jullie met elkaar aan het appen waren, wat appte jij toen tegen haar? De eerste app. Ja, ik dacht, super slecht. Maar ja, ik dacht, ik moet super slecht. Dus ik zei, wil je me vertrouwen? Slecht. Jij hebt me gewaarschuwd, ik moest goed openen, zei ik. Kan zij beter handballen dan jij kan voetballen? Op dit moment wel, ja. Dat is wel dodelijk. Deze is dodelijk. Hier gaan we gezellig over hebben. Nee, zij is, moet ik wel eerlijk bekennen, wel echt veel beter. Proost allemaal. Ik ben er ook bij. Nee, gek. Oké, kom.